Ja, en waar ik goed oplet had, die had zien dat uw collega Sjoerd Gjalt de Vries ek bij Kassa, nou ik weet net dat Kassa 8 weer, maar Nee, weet ik net. die wil bij een Kassa in ieder geval. Want RTV NOF is onlangs begonnen met een nieuwe online serie. Dat is De Stageherinner. Het programma wordt maken door Sjoerd Gjalt de Vries en hij zit bij ons in de studio. Goedemiddag Sjoerd Gjalt. Goedemiddag, Lammert. Ja, De Stageherinner. Hoe bist je op het idee gekomen om die online serie te maken? Nou, ja, dat is een goede vraag. Dat idee kwam er mee op. Toen had ik het naar uw eindredacteur terugspelen. En ze hebben wat begonnen met uitwerken eigenlijk. Dus wat adresjes opzocht. En ze begonnen dus bij de supermarkt. In dat wat. Ja, zo is wat tot stand kwam eigenlijk. Ja, maar is het voor jezelf eigenlijk iets van een inspiratie? Dus sta je van, ik wil eigenlijk zien van wat ik leuk vind. Of is het gewoon puur... Het is wel heel leuk om op te nemen, om het zo maar te zeggen. Want de komst overal natuurlijk. Dus het is wel, het jouwt wel... Ja, dat is wel het leuke natuurlijk om die serie te maken. Ja, want hier is het correct over de supermarkt. En ik zeg eigenlijk nog iets van festival voorbij komen. Ja, dat ben natuurlijk twee hele verschillende dingen. Klopt. Ja, inderdaad. Ja, dat maakt ook wat verschil. Ik is natuurlijk net alle weken in de supermarkt stage rennen. Want dan is het natuurlijk ook wat saai met de zin. Ja. Dus alle twee die hebben we op een festival in het Heide opnam. Nou, daar kreeg ik al je opdrachten. Dus de wc-hemel hier bijvoorbeeld. Zulke soort dingen. Die kwamen er bij. En zag hij ook op alle plakken waar oren opdrachten die schreef. Ja, en hoe is die dat zelf bevallen bijvoorbeeld? Dat festival? Ja, die beide dingen die we zien. De supermarkt en het festival. Ik weet net meer precies welke cijfers ik het jongen. Maar het concept van de serie is ook aan het einde. Ik kreeg natuurlijk een beoordeling van het stageadres. En daarna jou ook zelf ook naar een beoordeling. Maar ik vond het festival sowieso wel heel leuk. En een supermarkt is natuurlijk... dat is krijg wat meer werkje. Dus ja. Ja, maar wat lijkt die beter? De supermarkt of het festival? Ja, dan het festival. Ja, zeker. Ja. Dat ik wel toch. Ja. Maar is het zit er eigenlijk achter om jongeren te inspireren? Voor bepaalde bedrogen te gaan of bepaalde dingen te leren? Zeker. Ja, nou is op een festival is natuurlijk net een heel handig voorbeeld. Want er is net echt working natuurlijk. Ik is net op die jongere leeftijd is er net in ontwerk. Maar de supermarkt is wel een leuk voorbeeld van ja, dan wist ik even hoe gaat het er rond aan. En dat helpt misschien ook maar een bibaantje vinden of zo. Dus, ja, en wat zijn de reacties van een bedrogen? Want dan best natuurlijk, als je 12 online hebt, dan best er wel meer best, denk ik, of net? Zeker. Ja, we gaan nou de volgende die komt morgen uit. Dat is bij Jong Fries. Dat is een beetje de jongeren, maar wat zeggen ze, het jongere platform van Omroep Friesland. Dus daar zit ik morgen een stage rennen. Vaak natuurlijk al die, maar die komt morgen online. Ja. En de bedrogen kunnen hun ook oormelden. Dus een bedrogen denkt van, ik vind het wel leuk dat Sjoerd even komt stage rennen. Dan kies ze naar nieuws@rtvnof.nl of door middel van de WhatsApp tipline kies een tip doen en dan kom ik daar misschien ook wel stage rennen. Ja, dat gaat eigenlijk voor de duidelijkheid alleen nog bedrogen hier in deze regio zitten. Ja, klopt het. Ja. In Noordoost-Friesland inderdaad. Ja. Ja, dus er komen op zich nog meer stages aan. Meesten die channel, die online serie, wekken en die series in? Dat is echt best wel breed. Sowieso op TikTok. Daar ben ik het meest objectief in bij RTV. Daar komt erop. Maar deze is ook erop plaatsen op YouTube. Dus in breed beeld ook. En dus je site, rtvnof.nl is het te volgen. En ook nog op televisie, man. Dus ja. Ja, dus dat is heel breed. Dus dat is heel breed, op kanaal van RTVNOF kan men dat zien. Dus mocht er bedrogen wezen, ik neem er nog eventjes. Die kunnen eventueel die zich ommelden willen voor die stage. Voor de stage. Dan kan dat via nieuws@rtvnof.nl. Nou, we blowen die volgens Sjoerd Gjalt. Ik ben heel benieuwd naar de nieuwe aflevering. Die staat morgen online, dus we kunnen al eens zien. Super. Hey, dankjewel. Bedankt.